Het openbaar vervoer gratis maken. De studieschulden van heel Nederland kwijtschelden. En alsnog geld overhouden. Dat kan als Nederland stopt met het sponsoren van grote vervuilers. Dit wil je weten over fossiele subsidies. Nederland moet in 2030 minstens 55% minder CO2 uitstoten ten opzichte van 1990. Dat is afgesproken in de Europese Unie. Nou, en dat is ook hard nodig, want de klimaatcrisis is inmiddels in volle gang. Als we nu nog willen voorkomen dat het erger wordt, dan moeten we echt alles doen wat we kunnen. Daarom is het kabinet bezig met het verzinnen en uitvoeren van allerlei maatregelen. Van het verduurzamen van de landbouw, tot het stimuleren van elektrisch rijden, tot het opslaan van CO2 in de grond. En wat je van die maatregelen vindt, dat maakt eigenlijk niet zoveel uit, want ze komen er sowieso aan. We moeten er sowieso aan geloven. Zo proberen we te voorkomen dat de aarde verder opwarmt dan 1,5 graad. Maar één ding gooit, vrij letterlijk, roet in het eten. En dat zijn fossiele subsidies. Fossiele subsidies zijn belastingvoordelen, vrijstellingen en investeringen in vervuilende brandstoffen. Niet voor jou en mij, nee, je krijgt geen btw-vrijstelling als je besluit om een dieselauto te rijden. Nee, het gaat om de grote vervuilende industrie. We hebben het over de luchtvaart, over de scheepvaart, over producenten van kunstmest bijvoorbeeld of over verwerkers van olie. De broodfabriek die levert aan Albert Heijn, die hoeft minder belasting te betalen over zijn gas dan de lokale bakker om de hoek. Het is een kleine groep grote vervuilers die elk jaar weer wordt gesponsord met geld van de belastingbetaler. Maandag kwam een nieuw onderzoek uit waaruit blijkt dat het bedrag dat elk jaar gaat naar fossiele subsidies nog hoger is dan we al dachten. Het gaat om 37 miljard euro per jaar. Zolang deze subsidies bestaan, is al het andere klimaatbeleid dweilen met de kraan open. Als Nederland zich zou inzetten om dat geld wel op te halen, dan komt er geld vrij om te zorgen dat verduurzaming niet hoeft te worden betaald door jou en mij als gewone burgers, maar dat de industrie die de klimaatcrisis heeft gemaakt hem ook moet oplossen. Het is de perfecte kans voor de omslag naar een schone toekomst, zonder dat het jou en mij heel veel geld hoeft te kosten. Mensen die fossiele subsidies verdedigen, die hoor je vaak zeggen: ja, als we dit afschaffen, dan wordt ons leven ineens een stuk duurder. Die subsidies zijn er niet voor niks. Maar dat is niet helemaal hoe dit werkt. Fossiele subsidies zijn er met name om grote bedrijven te stimuleren om in Nederland te blijven. Om hun concurrentiepositie te verbeteren. Zij krijgen hier belastingvoordeel en dat moet dan voorkomen dat ze verhuizen naar een land waar bijvoorbeeld de lonen lager zijn. Dit is dus sowieso slecht voor de lokale, kleinere bedrijven. Want die kunnen niet zomaar dreigen met naar Spanje verhuizen. En het houdt dus verduurzaming tegen. Als we hier dus mee stoppen, nou, dan gaan er misschien een paar van die grote bedrijven weg. En dat is prima. Dan gaan ze lekker ergens anders vervuilen. Maar de bedrijven die wel hier blijven, en dat zullen er ook een heel aantal zijn, die worden eigenlijk gedwongen om hun bedrijf te verduurzamen. Zo kunnen we dus zorgen dat een schonere toekomst wordt betaald uit de diepe zakken van de grootste vervuilers. Binnenkort presenteert het demissionair kabinet de miljoenennota, hun begroting voor komend jaar. En daarin staat op de planning dat er wordt uitgelegd hoe ze fossiele subsidies willen gaan afbouwen. Beter doen ze dat dit keer ook echt, want al sinds 2016 belooft de overheid dat er een einde gaat komen aan fossiele subsidies. Maar telkens komen ze weer met smoesjes. Nu is het dus echt tijd voor actie.